vanochtend druk op trainingscomplex Ten Hatschang. Handtekeningen, jagers en supporters wachtend op de eerste kennismaking met de nieuwe gezichten van PSV. Om 10:30 ging de kleedkamerdeur voor de eerste keer dit seizoen open. En daar was hij dan, de nieuwe Braziliaan, Marcos André Batista Santos, kortweg Van Petta. Hij is 20 jaar oud, jeugd international en speelt de komende 3 jaar in Eindhoven. Voor de fans is Van Petta de tweede Romario. Não, porque eu não sou de posição de Romário. Romário é o atacante, artilheiro. Eu jogo mais no meio-campo. Então eu não vim aqui em Holanda para substituir Romário, e sim para jogar meu futebol. Eu sei jogar, sei que tem um bom potencial e vou desenvolver bem aqui em Holanda. Nu komen ze zo'n PSV, wat verwacht je er eigenlijk van? Nou, PSV é uma grande equipe, uma equipe que tem um grande nome no cenário europeu, uma equipe que disputa títulos, e então é importante a gente vir jogar em um clube grande, já que o PSV está entre as 7 maiores equipes do mundo e eu estou participando dentro dessa equipe. De groep die op het trainingsveld verscheen was klein, want de WK-gangers zijn nog niet terug. Ook Luc Niels ontbrak dus nog. De andere aankopen trainen wel mee. Boudewijn Paalplatz, vorig jaar nog Twente. Marciano Vink, overgekomen uit Genua. En Ronald Waterreus, ex-Roda. Nu is hij nog de eerste doelman in Eindhoven. Maar dat kan zaterdag al veranderen, als de overgang van Stanley Menzo naar PSV waarschijnlijk rondkomt. Jammer voor Waterreus. Helemaal niet. Ben je daar erg mee bezig? Helemaal niet. Waarom eigenlijk? Nou goed, toen ik tekende is mij verteld dat er nog een keeper komt. Dus ik weet dat er nog iemand komt. Maar het zag er toch even uit dat het mis zou lopen? Nou goed, als je zei dat er nog iemand komt, zal er ook nog wel iemand komen, denk ik. Maar heb je niet steeds de hoop gehad van toch nog de eerste keeper te worden hier? Nou, wie zegt dat Stanley Menzo komt, dat gaat niet kloppen. Sta je nu lekkerder op het trainingsveld voor de eerste training dan vorig jaar? Ja, dat is natuurlijk niet te vergelijken. Vorig jaar is natuurlijk geen enkel seizoen met elkaar te vergelijken. Ja, maar je ziet dat het natuurlijk een hele andere groep is. Een jonge groep en jongens met veel ambitie. En we hopen dus dat we met deze groep ver kunnen komen. En ook jouw aankopen, scheelt dat? Ja, ik denk dat het natuurlijk heel belangrijk is als je zelf je aankopen kunt doen. En dat je natuurlijk een aantal kunt krijgen wat je naar je hand kunt zetten. En dat is natuurlijk heel belangrijk. Ja. Nou kwamen de verhalen van het wereldkampioenschap voetbal, voor Bescu. De PSV heeft niet eens contact met me opgenomen, geen complimentjes. Hoe reageer jij daarop? Maar wij zijn natuurlijk niet daar om complimentjes te gaan geven voor Roemenië. Wij zijn natuurlijk om PSV alle top terug te krijgen. En wij wachten over 14 dagen, krijgen we dus voor Bescu hier, zoals ook Wouters en Nieuwman. En hier is weer hier verwachten. Maar ik denk dat iedereen weet dat wij gecharmeerd zijn van de voetballer van Bescu. Dat we nooit onder de loep aan kunnen stellen.